bevrijding van IJsendijke verliep via België. De slag om de Schelde genoemd. De geallieerden wilden de Scheldemonding vrijmaken van Nazi-Duitsland, zodat Antwerpen de belangrijkste aanvoerhaven zou worden voor de geallieerde legers. Operatie Switchback werd ingezet. De bevrijding werd overgedragen aan het Canadese Eerste Leger en het was van vitaal belang. De 3e Infanteriedivisie van de Canadezen had de zware uitdaging om het Leopoldkanaal en het afleidingskanaal Leiden te heroveren. Ook moesten de bruggen ingenomen worden. De Canadezen bouwden als het nodig was een Bailey-brug. Deze stevige brugdelen werden met pennen aan elkaar gemaakt. Er was veel onder water gezet, waardoor de vijand verborgen zat en luchtverkenning noodzakelijk was. Om de aanval uit te voeren werd gekozen voor de strook droge grond, waar de 2 kanalen van Leopoldkanaal en afleidingskanaal van de Leie zich splitsten. Op 6 oktober 1944 werd met vlammenwerpers een muur van vuur geproduceerd, waardoor soldaten van de 7e brigade met aanvalsboten de overkant konden bereiken. Op 12 oktober bereikte men de Aardenburgse kant. Via de Isabellasluis konden de Canadezen een zwaardere materiaal aanvoeren richting IJsendijke. Met de Sherman tank, die voorzien was van ronddraaiende kettingen met kogels, werden de wegen-mijnen vrijgemaakt. 17 oktober 1944, om 9 uur 's morgens, werd de eerste aanval ingezet op IJsendijke door de Queen's Own Rifles of Canadian vanuit de Jonkvrouwenpolder benoorden. Dat was een enorm moeilijke taak, want elke straat, elk huis moet bevochten worden, vaak man tegen man, met de bajonet op het geweer. In de namiddag hadden ze de helft van IJsendijke heroverd, ten oosten van de Koninginnenstraat en de Markt. Er begonnen artilleriebeschietingen door de Duitsers op IJsendijke, waardoor deze aanval gestopt moest worden. De volgende dag, op 18 oktober 1944, nemen de Canadezen de rest van de stad in. In IJsendijke zijn veel slachtoffers te betreuren en rond de 200 gebouwen vernield. De Canadese bevrijders werden uitbundig verwelkomd en er werd feest gevierd. IJsendijke werd na de oorlog met man en macht herbouwd. Overal klinkt er bij het verschijnen van de vorstin het Wilhelmus. Naast de tafel burgemeester Bunninghausen tot Heringhaven. Corrie Pijk schenkt Wilhelmina 2 klompjes bestemd voor de jongste prinses. Ze krijgt bloemen van een Joods meisje.
Met hoed Quarles van Uffort, de commissaris van de koningin. Oom, neef en mijn vader van een klompenmakerij. En toen ze wisten dat de koningin kwam, hebben ze speciaal daarvoor die kleine klompjes gemaakt. En die heeft mijn vader of misschien een ander van het bedrijf school gebracht. En toen moest ik bij meester Haarsen komen. En toen zei ik heb hier klompjes en die mag jij aan de koningin geven. En maar die zei, je moet er ook nog iets bij zeggen. Dus toen moest ik zeggen, majesteit, namens alle kinderen uit Dijken, bied ik u deze klompjes aan.